Wie zit er naast mij op de kruk? Ja, Ronald van der Hart uit Capelle. Ronald, lust jij een echte Zeeuwse mocktail? Kan ik jou daar blij mee maken? Ja, zeker wel. Ja? Ik hou wel van wat lekkers, maar iets met boluslikeur of zo. Nee. Het is zonder alcohol. Oh, zonder alcohol, ja. Oh, kijk aan, dankjewel. Die boluslikeur, die denk je er maar bij. Zit er maar, ja, precies. Als we het over geluk hebben en geluksmomentjes, dus kleine en grote, waar denk jij dan aan? Ik was in juni in Canada. En ik ben een vrachtwagenliefhebber. En daar bezocht ik een lokale Peterbilt dealer. En ik ging daar naar binnen en ik zeg, ik kom uit Nederland en mag ik even wat foto's maken en hier rondkijken. Dus er komt een Engelsman of een Canadees naar me toe. Dus die vraagt, bent u transportondernemer? Waarom bent u geïnteresseerd? Nou, ik zei, nee, ik ben wel ondernemer, maar alleen maar geïnteresseerd in de vrachtwagen. Nou, dan zegt hij, dat is goed, dan geef ik je een rondleiding. Nou, ik zei, hartstikke leuk. En dus hij naar buiten, deed de deur open van een vrachtwagen, je gaat er maar in, start er maar alvast. Maar ik heb geen rijbewijs. Dus ja, ik zat daar aan dat grote stuur naar buiten te kijken met zo'n lange neus. Dus toen dacht ik, En ook in Canada moet je gewoon een rijbewijs hebben, toch? Hè? Natuurlijk. Ja, ik denk dat er daar de regels nog wat strenger zijn dan hier. En had je ooit wel eens in een vrachtwagen gereden? Nee, ik heb al Krijg je gereden. die van zijn plek? Nou ja, dat was natuurlijk de spanning, dus het water liep van mijn rug af. Dus ja, ik startte, dat ging. En dan hoor je dat motorgeluid en dan krijg je natuurlijk adrenaline. En toen zeg ik, oh, het is handgeschakeld. Ja, dus ik denk, ja, in Canada, Amerika is alles automatisch, hier ook al natuurlijk. Dus ja, die zei, dat is even wennen hoor. Dus ik denk, oh, oké, dat gaat goed. Dus ik is een versnelling. En nou ja, de koppeling op laten komen. Ja, ik heb ook natuurlijk wel eens een auto gehad met een handmatig. Dus ja, een beetje de koppeling op laten komen. En dan ging ik zo het terrein af en zo de openbare weg op met dat ding. In de spiegels kijken. En was het een grote vrachtauto? Ja, dat is heel lang, hè, met zijn slaapcabine erachter van 2 meter. Dus ja, ik rijden en schakelen. Het kraakt af en toe. Maar ja, ik zei oeps. En ja, goed, oeps is ook Engels. Dus ja, dat ging perfect. Dus nou ja, toen op een gegeven moment onbeschadigd weer teruggezet. En ja, toen stapte hij uit. En toen was het natuurlijk een geweldig moment. Zo grijns? Ja, maar ja, achteraf dacht ik van ja, wat als. Het is goed afgelopen. De ervaring hebben we. En ik denk dat als je eraan terugdenkt, dat je meteen weer zo'n grijns krijgt. Ja, precies, ongetwijfeld, ja. Ja, wat betekent geluk? Heel veel geluk hebben, vertrouwen hebben en alles. Nou, dat ik dus samen met de vrouw en met de kinderen enzovoorts hier in Zeeland kan wonen. En Zeeland is natuurlijk een prachtige provincie om te wonen. En daarom zijn en dat we dus gezond mogen wezen en dat we christelijk zijn. Dat is belangrijk voor ons. Gezondheid, dat vind ik veruit het belangrijkste. Ja, voor mij betekent geluk ook gezondheid. Dat is toch een van de belangrijkste dingen in het leven, denk ik. Dat je gezond bent. Als ik in evenwicht ben, dan voel ik het. Ja, gewoon rustmomenten, ja, gelukzaligheid, dat. Ja. En dan ga je fluitend door het leven? Nou, niet fluitend, maar ja, een beetje zen door het leven, denk ik. Ja, gewoon tevreden. Ja, zo. Wie zit er op de kruk? Annemijn. Uit? Ja, Middelburg. Middelburg. Yes. En lust jij een echte Zeeuwse mocktail? Ja, zeker. Laat me verrassen. Ja? Ik ben benieuwd. Of ben je meer van alcohol? Nee, ik hou wel van alcohol, maar een mocktail is ook goed. Nou, Pille maakt hem ondertussen klaar. Heb jij een geluksmomentje dat je zo te binnen schiet? Ja, ik denk dat dat wel mijn reis is van een half jaar. En dat ik voor 5 dagen op de oceaan was en met de walvishaai gezwommen heb. Nou, dan moet je even van het begin af vertellen. Ja, we zijn 5 dagen met de boot meegegaan op de oceaan in Indonesië. En ja, het bestond uit verschillende jungletochten. Onder andere Komodo dragons gezien. En ook gedoken, daar mijn buffet gehaald en met walvishaai gezwommen. Dus dat was wel een mooi geluksmomentje. Zeker. En dan krijg je eerst een soort van duikles. Ja, ik heb daar wel mijn brevet gehaald. Dus dat duurde ook nog 3 dagen. Dus ja, prachtige ervaring. En dan ga je het water in? Ja. En dan? Ja, dan ga je het water in. Eerst overdag en later 's nachts. En dan word je wakker gemaakt in de nacht dat er walvishaaien zijn. En dan ga je onder water en dan... zie je dan wat? Ja, je voelt ze vooral. Het zijn enorme walvis van 15 meter. Dus ja, je voelt ze tegen je aankomen. En ja, vervolgens zwem je op 20 meter diepte met 5 walvishaaien. En later ga je dus ook... Maar geeft dat een geluksmomentje of denk je de eerste keer... Oh,
Ja, het is wel een beetje onwennig, vooral als je aan de kant beuken zou zeggen. Want het zijn toch hele grote dieren? Enorme dieren, ja. Ja, je zou erin kunnen verdwijnen. Ja, het zou kunnen, maar in principe eet je geen mensen. Dus, maar dat is wel een geluksmomentje, zeker. Ja. En als je er nu aan terugdenkt? Ja, daar word ik heel blij van, dan zou ik zo weer terug willen, absoluut. Ja. Wat betekent geluk voor u? 50 jaar bij elkaar zijn. Langer dan 55 jaar. Haalt de woorden uit mijn mond. Die had ik ook al hoor. Al getrouwd, dus... Nog gezond mogen zijn, dat is het belangrijkste hè. Dan heb je al heel veel geluk. Gezondheid en zo lang mogelijk met mijn vrouw blijven leven. Dat betekent voor mij ook gezondheid. En ik ben ook nog samen met mijn man. Dus dat hopen we nog lang vol te kunnen houden. En we wonen heel graag in Zeeland. We zijn ook echte Zeeuwen. En we hopen hier nog lang te kunnen blijven. Kom je hier vaker? Ja, ik kom hier vaker. Ja, dat is mijn vaste café. Ja, wie ben je? Ik ben Jordi. Ik kom uit Middelburg. Geboren en getogen. En lust jij een lekkere Zeeuwse mocktail? Ja, ik lust wel een Zeeuwse mocktail. Lekker zeg, dankjewel. Jordi, is er een moment in jouw leven waarvan je zegt van nou, dat is echt zo'n geluksmoment, dat vergeet ik nooit van mijn leven? Ja. We zijn 5, 6 jaar geleden naar Costa Rica gegaan. En dan zijn we met een bootje door heel de jungle gevaren, echt door de echte jungle zeg maar. En dan verschillende plaatsjes, ja, zover ik de plaatsje kan noemen. En dat vond ik wel fantastisch mooi, dat was echt in the middle of nowhere zeg maar. Diep in het tropische regenwoud. Ja. En waar zat je ergens in Costa Rica? Tegen de Guatemalese grens? Malaanse? Guatemala. Tegen Guatemala. Ja. En wat maakte het zo bijzonder? Ja, de natuur en de beesten en het gevoel dat je echt ergens bent waar je diep in de bossen bent. Echt diep in de bossen bent. En heb je nog iets bijzonders gezien? Ja, hele bijzondere beesten. De gekste kikkers, de gekste kleuren. Er zitten van die kleine felgekleurde kikkertjes, hè? Ja, met rode ogen. En gevaarlijke dieren uiteraard ook natuurlijk. Krokodillen. Papegaaien? Nee, papegaaien geloof ik niet. Nee, want er zitten van die hele grote felgekleurde ook. Zou goed kunnen, ik heb ze niet gezien. Niet gezien, nee. Maar wel van heel veel foto's gemaakt. Heel veel foto's gemaakt, zeker weten. Ja. En met wie was je? Met mijn moeder en mijn vriendin. En met z'n drieën of met nog meer mensen? Met een clubje. Dat was een clubje, was een georganiseerde reis. Of tenminste georganiseerd, die moesten wel zelf naartoe, maar vanuit daaruit, van de hoofdstad. Enfin, ik weet het nou niet meer, doet er niet toe. San José, klopt. Ja. En vanuit daaruit zijn we dan een trip gaan maken, onder andere naar het regenwoud, nog meer plekken, maar we zijn er 3 weken rondgetrokken. En daar heb je heel veel verschillende wouden, hè? Ja. Van tropisch naar van die mistige, klopt. Alles gezien? Ja, alles gezien, ja. En wat was dan het mooist? Toch wel dat echte, volgens mij is dat tropische regenwoud dan, echt dat hele dicht beboste. Dan sliepen we ook in van die hutjes langs het water en dan was er ook gewoon helemaal niks. Ja, echt het gevoel alsof je echt in het regenwoud bent. Ja, ik vond het fantastisch. Doodstil? Ja, doodstil. Ja, behalve de beesten natuurlijk, snap je? Ja. Dus een vakantie om nooit te vergeten? Nee, zeker weten. Ik zal er best nog wel terug willen. Ja. Nou ja, wat let je? Ja, dat is waar.